iedere morgen ontwaakt heel Parijs met de klok van Notre-Dame. De visser, de bakker, zij fluiten de wijs van de klok van Notre-Dame. Zij kan dreigend zijn net als de donder, of ook zacht als een lieflijke psalm. En als je goed luistert, bezingt zij de ziel van de stad. De klok van Notre-Dame. Luister, zijn ze niet prachtig al? Zoveel kleuren van klanken, zo rijk aan gevoelens. Dat komt, weet je, omdat ze niet uit zichzelf luiden. Oh nee? Tuurlijk niet, domoor, daarboven. Hoog, hoog in de donkere klokkentoren woont de geheimzinnige klokkenluider. Wie is deze man? Wie? Wat is hij? Wat? Hoe is hij daar gekomen? Hoe? Stil! Clopin zal het u vertellen. Het is een verhaal. Een verhaal van een man en een monster. Diep in het donker begint ons verhaal aan de voet van Notre-Dame. Kan dat zijn? Ik kom niet aan. Of moet ik ons zien? De zigeuners lopen voorbij aan de voet van Notre-Dame. Vier de kaarten voor een verre tocht door Parijs. Daar vielen ze recht in de klauwen van een wreed en meedogenloos man. En zijn ogen en hart waren koud als de ijzeren klok. Leg de kloot vooral. De klok van Notre-Dame. Ter Frollo wou de stad bevrijden van het kwaad. Hij was oppermachtig, maar door iedereen gehaat. Breng dat zigeunergespuis naar het gerechtshof. Hé, hey, wat verstop jij daar? Gestolen goed zonder twijfel. Neem het aan af. Slip weg. Schepsel. Het moet terug naar de hel waar het thuis hoort. Zie dit onschuldige bloed dat ik vind op de trap van Notre-Dame. Ik ben onschuldig. Ze vluchten. Ik volg hem. Maak jij je schuldig aan moord op een kind op de trap van Notre-Dame. Mijn geweten is zuiver. Dan zal later de hel je verslinden om wat jij hier vannacht hebt gedaan. En die duizenden blikken die volgen je waar je op gaat. Frollo voelde hoe een grote angst hem overviel. Hij dacht voor het eerst aan zijn onsterfelijke ziel. Wat moet ik doen? Zorg voor het kind en voed het op als het jouwe. Wat? Ik word opgezadeld met dit wangedrog. Zeer goed, maar laat het dan wel in uw kerk wonen. Hier wonen? Waar? Gelijkwaar. Hou hem veilig opgesloten, niemand mag erbij. De klokkentoren misschien, wie weet. Gods wegen zijn ondoorgrondelijk. Eens als dit vuil griezeltje een man is, wordt ook hij van het voor mij. En Frollo gaf het kind een vreselijke naam. Een naam die betekent half gevormd, Quasimodo. Hier heb je een raadsel, dus raad als je kan, zingt de klok van Notre-Dame. Wie is het monster en wie is de man? Zing de klokken, klokken, klokken.